En manager te worden van de Aldi hebben gezworen gesprek gehad. Gewoon bij de directeur ben ik zeg, herkent Geren een goede manager op het eerste gezicht? Of moet ik nog een keer binnenkomen? Hij zegt, wij een bus toe. Ik zeg, ik ben Albert Heijn. Albert Heijn zegt, ik zeg, ik ben niet van de supermarkt. Hij zei, dan waarom denk je dat ik dich moet aannemen? Ik zeg, klinkt het toch niet geweldig in de oren als Geer kan zeggen, ik ben manager, baas van de Aldi en Albert Heijn werkt voor mij. Hij zei, dat is een gooie. Hij zei, ik zoek iemand die niet bang is om te werken en nooit krank is. Ik zeg, moest ze mij gaan nemen? Ik ga op dich zoeken. Hij zei, heb ze ervaring met de Aldi? Ik zeg, jaren geleden kom ik met 5 gulden naar binnen. Ik ging naar boete met 3 kratten beer, 4 pakjes sigaretten, 2 liter melk en 10 broodjes. Dat kan tegenwoordig niet meer, met allemaal die camera's. Hij zei, met zwaard zetten, we drinken niet eens een lekker tas koffie met een keukske. Hij zei, wat wil ze in de koffie? Ik zeg, Viagra poeier. Waarom dat? Ik zeg, dat wordt mijn keukske niet slap als ik het in de koffie stop. Hè. Hij zei, best toen getrouwd? Ik zeg, jo. Hij zei, werkt 10 vrouw? Ik zeg, jo. Ze zei, wat voor werk doet die? Ik zeg, 's morgens werkt ze met de deur uit. En 's avonds werkt ze op mijn zenuwen. Oh, zei hij, ik moet je toch nog 1 technische vraag stellen over de Aldi-zetter. Want het vlees is belangrijk. Hij zei, als toen mij vlees aan zou moeten bieden, wat zou ze mij dan aan prefereren? Ik zeg, als ik 10 gezicht zou zien, zou ik terug pakken. En ik word aangenomen. Och, de eerste dag dat ik bij de Aldi daar aankom, spiet me toch een mandje tegen de raam. Ik zeg, knul, kom door, zie je. Ik zeg, waarom spiet je tegen de raam? Ik zeg, als ik dat bij je toe zou doen, wat zou die moeder daarvan zeggen? Nou, zegt dat zou mijn moeder dich een geweldige vent vinden, want we wonen 10 hoog. Een paar weken later stond ik door de raam te kijken, gauw niet in de gaten dat de baas achter me stond en zuurde dicht dat. Ik zeg, ik weet waarom dat Nederland naar de knoppen gaat. Kunt er even mee staan zetten, hoezo? Ik zeg, ik sta nu al 3 uur uit het raam te kijken. En in die 3 uur heeft de manager van de Lidl aan de overkant nog geen fluit uitgevoerd.